En dat one taki you ready, baka. You tuned into SCCN, your sexy, cool and crazy network. Dat we biggen waar meneer Flits voor Rosalina straat en omgeving. De man tap akade, MSD zij zit Afrikaan. Bikers unit in de stad. Kom, kom, me bedoel, na kom besa ook to tuned in. De kom ik you, sa subscribe, tapa YouTube channel en een follow a Facebook page. Decologisch bekeken, na a decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek. En hij was jarig. Biggie Friaroso. Want in gebreken nu mag hij staan in die andere rij, maar mij gaat hij niet voorbij. Maar ik bedoel, in een katap 60, dat ja jongboy is het ook. Nee, dat in een knap in een 60 plus rij ook al ben je al 60. Nee, maar hij is nu officieel al 60. Ik ken die 60 mensen. Oh. Gaat het om 60 stemmen? Nee, niet om 60 stemmen. 60 jaar voor de voorzitter van de Nationale Partij voor de Stabiliteit. Zo. Wel, in gebreken taki. Let van Uba Jeremia. Dat telkens werd aan het volk beloofd. Taki a AOV op dadelijk. Want om heeft de opa redikba. Dat de a monitor op een gwalog toelek een helikopter. Dat na moorlof sentiment de mij kiesun sing in a AOV. Dat de man gebreken dat do play Polyboy in a laatste day show. Maar in gebreken taki naar zeggen voor Gregory Rusland. Dat man tak op zijn 60ste verjaardag. Dan denkt hij aan één ding. Dat want taki na slechts genade van de Heer daarboven. Ze is tippel een route uitgoenu. Zo moest wakker. Want in gebreken dat hij klein van gestalte, maar groot van ik bedoel, een denkwijze, dat bedoel ik. Wat dacht je? Nee, ik heb gezegd, groot qua denkwijze, maar een technocraat, dat me bedoel. Zo. Je leest haar tekening en valvo. Dus dem gebreken taki. Nona met recht. Dat meneer Gregory Rusland, de langste onder de dwergen. Me hebben over een voorster voor NPS, maakt nap in een rij voor de 60-plussers bij de bank. Je leest haar tekening en valvo. Tapadek. Unego makkelijk als mozo. We zijn geen straatmadreintjes, maar we willen wel weten wie thuis bij ons komt. En als je thuis bij ons bent geweest, moet je ons niet bemoeizuchtig vinden als we je leven blijven volgen. Want we moeten weten wie thuis bij ons komt. Begrijp je zo? Wel, hij was op bezoek. En hoe sabataki toch, ala ingina mi mati, sano so, maar het wande toch ala ingina, vader tego, vergiet. Mario, vader tego. Oh, zie, Mario, nou was zingen we nog maar reep zijn ingekond. Je begrijpt wat ik bedoel. Zo, we Arkisi. Luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. Hij was bij ons op bezoek. Het land met de derde meeste mensen die aan ondervoeding of tweede... De man dit op lijst. Wel, hij was in Suriname. We hebben het over Evo Morales. Die bakka die want from a distance komt taekwondo in een jurva kiesologie. Nadat er zich misstanden hebben voorgedaan bij de vrije en geheime algemene verkiezingen in zijn land. Dem gebreken tak de afvolk tak unolop dem bari Een acceptering, nee. Ze hebben het niet geaccepteerd. Dus Tifkeba, daarna Operation Grey Wolf. En Timtak Grey Wolf, de oom Stan Tapakade is staan voor Samitaki. Toen tak Operation Grey Wolf, dat de male kopro na barbas reveleza tekening zo. De laatste dagen in de bunker. We Arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. Zo kon Jeremia, tak toen a president, Evo Morales voor Bolivia, bekis groenlicht tak Acandoro in Mexico. Maar zo kon Jeremia, tak de Manoangama toestemming voor vreemdse a luchtruim. Dus volgens mij, Eigenlijk na Sam Renegade plan we beginnen in sessie niet lang van nu zo. Wij bennen en blijven benieuwd. Tapadek. En hij
is in de war. Wel, liever was zij in het warretje. Want atordis sekser nang. Alla CPGO, wama we actie dat jongen, maar je zei zangen, maar jongen, ama ster chade jongen, abisho. Dus wanneer mensen mond zo op je naam is, dan krijg je last van consens, rammel. Weet je wat consens, rammel is? Consens, fong, zo. Want ik berekend dat de man weer onderschat als werktempo voor de haikissie mooi boy onze lange arm van de wet. Want ik berekend dat bakap die asan gebeurt. 5/6, manting, pe af. Kwart saka bongrobita laatste plangen van Kumakoisi. Rijdt op een fietsenpad tussen bus en weg. Rij nak Toesma. Pim geberekend dat de Toesma die komt sa abigi fire. Wel hem geberekend deze man heeft zich aangemeld. Bakadi a personalia voor een man ben konde bekend. Want de scout doa speur werkelijk Inspector Gadget. Kon Vincent a Carmelita. Koshina Eastern tak na Neflen. Dat na een neef abawagi. En a man ook kanga no one ben Benny. Attack anomi. Nee, come on. It wasn't me. Sumareinak desma. It wasn't me, amatak nee. Awagi bende, nou een zekere Adensa Diko. 31 jaar, wakti amat aan een oud bekende vast. Jongens, zei na kondre enkelijk jongens. Oh. Maar, dan zit ik Adensa Diko. Nou, amasa ook toe volg aan decologie. Want altijd met je tapat technologisch goed. Dat moet je niet doen. Ekte man een longisch schoot. Je meld je aan naar je alfakat met je afkati en dat aman doe precies. Want im geberekend taki. Hij meldde zich gisteren samen met zijn halve afkati. Jennifer Pinas aan bij de politie. En hij is gelijk direct in verzekering gesteld. Dus je kon schroto. Ieder voorbereid tap asroto. Je kon na in. Zo bij ateke aan maka mee volgens mij. Zo. We arkisi. Luister, hoor, begrijp, kijk en staver. Want in Ahogratitori is de men kon gebeuren. Tap 5/6 in Amonsembla aan de Indira Gandhiweg ter hoogte van 4 kinderen. Dan mevrouw Ashawati Wasir Mangli, 52 jaar. En mevrouw Denise Noordzee, 56 jaar. Want Suriname is klein, nauwelijks tappa dek kabalebo. Was maar beljot, niet gelijk tak decoloog. Ik kende die vrouw en ze was geen 66, maar 56. Met dat een mens is fout. Ik bedoel, een fout is menselijk, dat we corrigeren gelijk zo. Je leest haar tekening en Volvo. Aman beluku de in de war. Reis zodanig pot desma libi in gevaar. Desma komt sa abigi fire en nu shit hij daar. Dus dan moet hij instaan voor de consequenties van wat hij heeft gedaan. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En dan wat je pisari tori kon gebeuren. Omdat Luko, de soort moment die zie in mijn kusje dat we ook zijn tegenover elkaar, we zijn mensen. En daarom, unom zoeken broko makanda, like boost, ja, je weet toch, like boost met die. Maar ik kan tak boost met die, want ik heb nog niet meegemaakt, pe wan baboon, echt wan baboon in een boesie creëren, wan Facebook account, daar kon kost wan tra baboon. Begrijp je? Dus, nee, serieus. Wanneer je zegt mensen doen soms beestachtig, dan vraag je soms af als we niet moeten zeggen, beesten doen mensachtig. Begrijp je? Zo. Maar ik gebreken, soms maar, wis va alibide, wis soort situatie kenki tussen jullie en ding, we ta aba mutual respect gimakandra. En zo man bij de Winston Lakin, sabi? Mekakara man Jonne. Maar bij de coördinator, hij was de coördinator van de jongeren van de NDP. Dus van deze plaats uit condoleer ik heel Suriname met het heengaan van de ex-minister Jonne Lakin. Met condoleer dus maar op naar Wageningen, want we zaten kan maar op Wageningen en omgeving, isabi. Dus Suriname verliest een diplomaat, isabi toch wel, isabi de minister voor buitenlandse zaken. Want een filmpje bij Kongba en isab in de decologie, ube wens aan beterschap, want ube sha filmpje, pe amabe feta feti tegen een chronische ziekte. En amabe abwel alabribi dat hij herstellende zou zijn. Maar de heer daarboven heeft het anders beslist. Isabi toch? Dus van deze plaats uit condoleren wij alle nabestaanden en al de mensen die op een of andere manier een band hadden met oom Jonne Winston Lakin. En ook heel Suriname. Deze grote zoon van Suriname kwam te overlijden op de leeftijd van 64 jaar. Suriname gecondoleerd. Saritori. Dek. En
Dan im gebreken taki, Abob ebigi melde den taki na krak meeting yuru. Let me see your motion. Want im gebreken naar zeggen voor BG Bravo. Dat hij mag get ready. Want de Abob ekong na een biggie manifestatie. En de tak ze komen niet om koffers te slaan met kleine andere partijen. De mataklik van Leliko besinging. Mokia boy leke van David be Kigo liat. Mina oki valiba. De kan mi tapo baka singi boy fukotika. De kan mi golela. Ye de be ye funa jukabala. Romeo. Bravo. So will and come back again. Respect Boss Creation toen de tijd. Maar Arkisi. Luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. Naar zeggen voor BG Bravo, dat komen ze strijden tegen een reus. En tegen man tak reus, dat in hem geberekend dat die BG Moro ding. Omdat je daar aan een reus, dat BG Moro, Goliath bij BG Moro, Goliath bij BG Moro ding. Op 10 stone voor David, zo. Nou, ik val Leliko besinging. Ook ja, boy, lekker van David bij Goliath, zo. Dus hem geberekend naar zeggen van BG Bravo. Romeo Brunswick, Ronnie Brunswick. Dan mij geef aan, dat de ready. En de mo begin do a krachtmeting. Dus nou dat de mij kan alle sympathisanten leden van de hele partij. Voor get ready. Want net op 30 november. Bronsplein. Bronsie als er nog gebeurt. Daarna let me see your motion. De hele partij en make bekend. Dat amo make you sham motion. Met die sham mobilisatie. Met of zonder mobiel. Zo. Elisa tekening en Volvo. Tap. Dek. En terwijl je Jeremia, dat Abob is ready for the road, dat de maf PL bent dan Nigeri en Boronto bent, legde uit, dat je moet niet denken dat die Nigerianen zomaar op je gaan stemmen. Je moet langer dan 10 jaar hier zo. We Arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. De aspirant-kandidaten van de PL worden bekendgemaakt. En naar zeggen van Paul Salam Somoharjo, dan moet je minstens 500 mensen kunnen mobiliseren om op je te stemmen. Want als niet eens 500 mensen. Om mensen maar stemt dat meneer Hoegaard. Ik check even, wacht even. Nee, zie je goed. Aan zomaar. Ano zomaar, want mi ababuku voor meneer Hardeu Ramadin Ledja. Want me check even, Paul Salam Somoharjo. Oh, 1368 stemmen. Ano zomaar info wegja. Het klopt als een bus. William Waidu in Nigeri. 3038 stemmen. Dus naar zeggen voor Paul Salam Somoharjo. Dat de aspirant-kandidaat mag begin fok to den borsu. Want het wil zeggen dat if inoma kanga minimaal 1 kibar. Want meneer Hoegaard had er 414. Maar de aspirant-kandidaten mag beginnen stel op. Want het wordt een harde campagne. Maar voor dit jaar, dat gierlijk APL ne organ next dapemoro. Na tot en met volgend jaar weer. Zo. Dus wij binnen en beleven benieuwd. Dek. Het lijkt wel 2 emmertjes water halen en 2 emmertjes pompen. Wie zit daar nu zonder de klompen? Want im gebreken taki. Pompgemaal te Wageningen ligt stil. Nadat bleek dat de hoofdschakelaar stuk was. Floyd, maar zit in direct. Zo. Technici zijn nu bezig met de herstelwerkzaamheden. Met de medewerking voor de elite boeven van extra biggie schedel. Je weet wie ik bedoel. EBS is de afgelopen dagen de fout opgespoord. Want de maf EBS stroom naar de en de maak of markie a stroom in de skin. Dat betekent, if was een netre Bundesliga, dat want dan gewoon sluiting en mekkie. En de man sporen op zo. Minister Rabin Permisser van LVV en laat de vissen naar landbouw, veeteelt en visserij. Geef aan dat nu de situatie de hem helemaal bekend. De technici hebben de toezegging gedaan dat 2 pompen in het gemaal zo snel mogelijk gemalen zouden worden. Ik bedoel dat 2 pompen operationeel zullen zijn. Want aan de 2 emmertjes water halen, maar met 2 grote pompen moeten we pompen. Je leest tekening en Volvo. Dek. Wel, im gebreken taki wa heer Jugu ben komen te wana. Want Bart Vis begeeft aan dat eigenlijk Asamu Stapuripa. Hij vindt het kan niet.
Dat duurt te lang. Want sabi to mino mamoro. Yeah. Amano mamoro asanko wera maso. Maar naar zeggen voor Edward Belfort, dan snapt hij het ook niet meer. Want im geberekend van Amataki dat bij de afstudeerscriptie en geen enkele verdachte is verplicht om mee te werken aan zijn eigen veroordeling. Zo. Nee, hou dat vast. Dat no een tak im go play estafette te scouten lombakayu. Je moet niet doen aan politieatletiek, want daar heb je geen startschot, maar een eindeschot en dan de mens not hot. Maar, im geberekend taki, de krijgsraad heeft alle 23 verdachten in de 8 december strafzaak over een donkere bladzijde in een geschiedenis voor I Love SMA Suriname. Bij vooraanstaande Surinaamse burgers bekomt Abigifaya op heel mysterieuze manier. Proberen me attack des maar bevluchten, maar like Jackson de maar bedwa moonwalk, want er waren desondanks kogelinslagen aan de voorzijde van de mensen in de borst. Dus de imgeberekend taki, dan noemde een uitspraak in een zaak. Die bestaat vanaf november 2007. Dus im geberekend tak na bijna 12 jaar geleden. Tak alle de verdachten in een 8 december proces de opgeroepen die 29 november. Is die hele meneer voor de tweede keer er dit keer misschien weer? Nee, hij was er al nooit zo. Dat nasa Edward Belfort ik geef aan. Tak eerst aan Jeremia. Tak een hele meneer begeef aan tak aan meneer Moximorion. Hij maakt zich niet druk. Al brandt de stad, hij slaapt gewoon, dus hij rekent op de brandweer om goed werk te kunnen doen. Maar dan plotseling, dan maar op haas. Plotseling heeft hij konijn. Plotseling meneer Bartvies ik kon kortie schijn. Wel, je begrijpt zou je bedoel. Dus de aheer Tori, sabe geef aan. Dat eigenlijk heeft een zaak de stopgezet. Maar naar zeggen voor Edward Belfort, dat is de zaak niet afgerond. De man op het one punt den bakka ete. Want dan past de pot een punt den bakka. Dat de man oké, dat om dat toe pot one punt. Dat de 21D waarop er beroep is gedaan. Dat ieder man beroep den tapa 21D. Dat hij de anokande van toepassing in een setting disi. Juridisch, je begrijpt wat ik bedoel. Decologisch bekeken. En hij lijkt op een Australiër. Ze kennen hem soms ook als Jungle Bob van Milieubeheer. Want de milieuinspecteurs zijn gekoefkaficeerd. Naar zeggen van Bakker. De leden zijn moe van het spelletje. En ik gebruik een generatie voor meneer Bakker. Ze hebben Joule gespeeld. Ze hebben Hibby gespeeld. Trappenvoet ben dit toen de tijd. Ik verklaar de oorlog aan. Dus die generatie van meneer Bakker heeft genoeg gespeeld. Dat tak nee, unodanga no one play this thing. Dat zegt David Bakker. Want Amma geeft aan dat is de in een ALV, een algemene ledenvergadering, waar alle leden lid zijn. Dan Bakker geeft aan dat vanaf 15 oktober 2019, dat is men bezig met de minister van Volksgezondheid. En er zou een commissie worden geïnstalleerd om zich erover te buigen. Niet te diep, want anders kunnen ze vallen en hun hoofd ook nog bossen. Maar om zich te buigen over vervoer naar kledingstoelagen. De afspraak was gemaakt dat op 23 oktober een commissie wordt geïnstalleerd. Maar ondersap heeft de installateur bij Abnofo isolatie voor elkaar installeer gelijk die man. Maar dinsdag 5 november heeft de bond een brief gericht. En daarom ik in de decologie altijd weer tegen jou. Een brief is de meest formele manier van communicatie. Dus als en indien je bent aangeschreven, dan moet je netjes aangeven. Ik heb uw brief in goede orde ontvangen. Oké, maar kijk, als je de school niet hebt doorlopen, maar bent doorgelopen, dan ga je het niet doorhebben. Isabi, daarom ik al laatste jaar voor een blauw uniform nou een boom belangrijk jaar. Klare examen dat. Wie is dat? Zo. Want ik ga berekenen dat ook eigenlijk atori voor een vervoers- en kledingstoelagen. Bezorg je op chimpies koefkafisatie. Maar ik ga berekenen dat op 6 november. Baka die de was schreef een briefje. Dat gelijk een telefoontje komen te wanen. Bij de Jeremia dat op woensdag 13 november. Dus na Tamara we bedoel. Dan zal de commissie worden samengesteld, want de man tak de weeri. Voor zet dat timingbelt en wacht die en telkens, ere want tra anansitori. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa, dek.
En BNO brengt deze week een bezoek aan STS3. Zeep ze eigenlijk zo. Situatie nog steeds rumoerig. Agerlijk broeiadores, commodores en broeiadores Noah Lucenda. We arki. De onderwijsissues op de Surinaamse Technische School 3, STS3, zijn nog niet verholpen. Een onprettige werksfeer dat wantaki gekoefkaviseerd is mij kwauroko door de mutaties en aan de Teenage Mutant Ninja Turtles. We bedoelen met mutaties bedoelen we die leerkracht die hier werkte wordt overgeplaatst naar een andere. Plus Ukoyeremia dat er zijn overuren geschrapt en door geringe communicatie tussen schooldirecteur en de mensen die daar werken de akoefkavisatie ontstaan. En dat is wel een groot Surinaams probleem. Op de werkvloer hebben we het vaak dat ze maar net tak naar de schreef niet met elkaar kunnen communiceren. Wel, komt hij die aan. Communicatie naar een verschil eigenlijk tussen mens en dier. Want dieren kunnen ook communiceren, maar op hun manier. Maar wij hebben uitgebreid alle mogelijkheden. We hebben een heel alfabet, we hebben verschillende talen. We hebben de schrijfkunst. Jongen, ik ga dus zo napmoro. Toch communicatie is moeilijk zo. Dus BNO. A bureau, zij go over atori. Bureau nijverheidsonderwijs. De nono de fugo check sana de onderwijsissues. Zij play dat specifiek in a kwestie dis. Decologisch bekeken. En KPS Suriname heeft 9 commissarissen erbij. 9 commissarissen rijker. Het gaat hier om Glenn. Welke Glenn? Jappie Glenn, Renna Glenn, Geronne van Glenn? Nee, Glenn Fernand. Orlando Changru. Letitia Forster. August van Gobbel. Ulrich Kleine Lippen gezien. Chilipsi. Dilap Kumar Batu. Stanley Changru. Jerry Jamat. Nanga Michalda Kolf zijn allemaal bevorderd in de naast hogere rang. En hem geberekend Taki. Akasi, korpschef, bij de ter plekke aanwezig. Dus al deze nieuwe commissarissen, gefeliciteerd. Decologisch bekeken. En dat ook kon kiezen van Saritori Bakana Ajuug. 11-jarige jongeman neemt verdelgingsmiddel in. De politie van Wanica kreeg een melding maandag dat hij een 11-jarige jongen drink gramaxoon. En hij werd snel gebracht waar spoed woont. De spoedeisende hulp. De jongen woonde bij zijn tante. En volgens de tante is deze jongen onhandelbaar. En zorgt hij steeds voor problemen. Ook op school krijgt hij steeds straf en er zijn veel klachten over hem. Daarom is het belangrijk dat de pa is step op. Maar is vast aan de insernang eeuwig ulang walo kritiek en walo deskundige. Is vast aan ik ook batok. Maar in dat geval is papa no de inere next no man het tak wasan zo. En die atante China Eastern. Takanap mogelijkheden moro. Dat geberekend takai chara boy gwa opa duligi begeleiding. Maar volgens mij abe Fred zo desdanig. Dus uit vrees dat boy dis drink aan verdelgingsmiddel. En hij ligt nu in kritieke toestand in het ziekenhuis. Laten wij bidden en hopen dat hij leven vanaf komt. Saritori. Seip sanga jeugd. Tapadek. En de politieke partij A20. Helemaal in Marowijnen. Geeft aan Taki het kan anders. Want vaak je bij de trafas no de. Vene moesgwe. No de trafas no de. Bouwt we arki trafas de wel. Naar zeggen voor 2020. Daarna installatie voor de kernen. Dat we in Marowijnen. Dat geeft aan dat er is een andere weg. Zo. Deze kern staat onder leiding van Jan. De betere zoon. Betterson me bedoel. En hem geberekend taki. Naar zeggen voor A20. Dat de man is geconcentreerd op het dienen van de belangen van Suriname. En Bakarati dienstbaar leiderschap en strijd tegen fundamenteel onrecht. Migado zo mooi geformuleerd. Nou, zo. Dus A20 nu ook in Marowijnen actief. Zo. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. En we beginnen melden you. Taki im check a Facebook page. Want na binnenkort dat we mek bekend. Ote we start na een TV-uitzending op kanaal 10.2. Dus na stel op. Want if Juventus op je decologisch bekeken t-shirt ba. So you can take it naar Readytext. Dan use ref het in een uitzending. In geval je het nog niet hebt. De schat ze take die view. Je leest tekening en Volvo. Wat is het? Ben de adecoloog.
gestudeerd vaardigologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Kapada.